are both cretins. To think one could strive for such great heights without wading first through puke and innard, without standing upon an architectural bones. Montezuma was the wiser, but there, in our temples of steel, I have witnessed the severed heat of a man, recently trembled to death by a runaway carry, immersed in a solution of the Brandenburg compound upon his eyes, and cried, "Oh, where are my legs, sir? Where is my body? We are breaking through the barriers of death itself. Oh, my dear darling Lily, it is too late for you, but I promise you this. I will save our children from death, and, if need be, I will wrench them back from the blackness with this wonderful concoction." Dus hij probeert zijn kinderen niet dood te laten gaan aan ouderdom of zo. Dat is best wel sick hoor. Ja. Oh, hier kwam je vandaan. Nee, nu kunnen we hier eindelijk heen en hier laat de batterij. What the fuck? Dat was dus... What the fuck was dat? Ik wil het nu zien. Wat was dat? What the fuck, gast? Wat? Waar de fuck ging de beest naartoe? Hey, ik ben echt blij dat ik die batterij meenam. Hier lag op andere plek lag er nog eentje volgens mij. Nou en. Ik ben gewoon leuk, hè. Ja, hier. Je hebt er eentje daar neergelegd onder. Maakt niet uit, hij kookt is. Dat was dus een van die varkens. Hier, weer. It seems this chemical professor is merely one part of a much larger complex. No, he's a rod for me then. I will follow my fever, because of my children wherever they may lead me, as I move further into this strange empire. Ja, je hebt er nu tenminste zo big gezien. Dat gaat niet. Hier, zag je kind eigenlijk. Follow us, Papa. We know the way. Nee, je moeder. Oh, die is al dood waarschijnlijk, hè? We know the way. Certainly. Hold still, for God's sake, hold still, child. Don't let it get into your eyes. I'm gonna rinse it out now. There. It will be fine. You just need to lie down. Enoch, look to your brother. How many times have I told you not to play in the cellar? Gast, ik wil best wel terug daar. Ik heb niet alles daar gezien. Doe jump crouch. Oh, oké, Dat gelukkig. was niet nodig. Dan ga je zo daar achterop. Ik wil eerst hierheen. Is het serieus gewoon een rondje? Heb je me druk gemaakt voor niks? Gast! Heb je weer zo'n batterij nodig? Ik vind de normale Amnesia tot nu toe wel beter. Eigenlijk wel hoor. I told you he'd come. Dat is wel echt de makkelijkste opene kluis die ik ooit heb gezien. Yep. The fuck is dat? I don't know. Andere kant. Kan je niet de andere kant op uit? Misschien eerst de andere dichtdraaien. Oh, ik kan ze nu wel opeens. Daarna die ook. En dan kan die misschien weer uit. The fuck. Wauw.
Dat is wel cool. Ja. En dan moet je hem nu weer uit kunnen zetten. Dat is best wel goed gemaakt, ja. Dat is eigenlijk best wel vet gemaakt, zo. Dat vind ik wel echt cool. Het voegt meer tijd toe dan de gameplay, dus het is alleen maar rekken, maar... Het ziet er wel cool uit. Ja. Emergency shutdown. En je voet ertussen steken. Komt goed. Volgens wel erg een papiertje liggen. Nee, oké, laat maar. Op naar de volgende ronde dan. Dit is een beetje overduidelijk. Als je erop klikt ga je naar de volgende man. Ja, maar alsnog, hij glimt. Ja, hij gooit het wel. Hier. Dit was gewoon geel-gouden deur. Ik moet deze even. Zo neer. Je moet blijven de hele tijd zitten. Wie, jij? Ja. Ja, ik ook. Die vent stopt niet met bellen, gast. Ik ga eerst die note lezen of zo. Nee, ik bedoel memory. All these suggestions of large workforce, yet no actual signs of life. It is very bit as if someone has attempted to carefully create the illusion of working factory complex, yet is facade. When examined closely, it's clearly just a falsification, but I must put aside my anxieties, quell and cease that bits my stomach and continue as my path. And my path. Same. Twee mensen nog niet kijken. Net? Twee mensen. Fuck yeah. But then, what if they could stand upright and walk as men? What if the brood were harnessed us? Will they sing? Will they find their own God? I have these things, and I will tell you now. No, they will not. But they will happily accept fealty to a God thrust upon them, and worship it does get them. In this, I realized they are no different to the masses. They are much the same as us. Once the irrevocable threshold is passed, I understand we too are shackled and must be set free. To free the man, we cut the man. In order to cross that great evolutionary line, it must first be painted upon the ground. Ik heb deze song al een keer eerder gehoord. En nee, niet omdat ik de game speelde. Zegt toch niks? Kan dit uit? In Amerika. In America, they talk of buildings their cities to the skies. To me, this seems folly. But perhaps it is simply a case of a nation founded without a history of its own. We walk upon our histories. They are compacted into the very lawn beneath our feet. The engineers we employed talked of this. They talked of how
When building the underground trains, they would often come across all the tunnels crisscrossing the capital. While places lie buried beneath us, we are digging, excavating and reapproaching what we find. At the center of the planet, Margaret tells me there's a great iron ball. It is the egg of the world. Oké. Apart, Ja, dat is wel. zeg je. Er liggen alleen kapotte brillen in en een paar kunstgebitten. What the fuck, gast. En bloed, maar kom op. En dat is inderdaad gewoon even wat de fuck. Badkamer of de random enge deur? Badkamer. Waarom geeft die spiegel licht? Hallo! Oh. Iemand zit echt te kijken naar iemand plast. Het is echt goor gewoon. Waarom lijkt er die even? Zoveel nood! We integrate the very latest knowledge of chemistry, using low levels of land and aluminum, deriving in feeds to subdue the product, even before the initiations of the process. This means that we drag them from holding pens onto the line. They are less likely to panic and damage machines' components, other products, or themselves. This section of the belt is stilled in rubber and kept well lit to maintain good spirits. And we have actually found that the intelligent placement of gramophones and simply acoustic amplification tubes around the line means we can use music to further suit the product. We find the busy particularly effective in this regard. Oké, dus we gebruiken muziek om een product beter te maken. Dit lijkt me niet echt heel goed. Warning. Fueling pumps. Volatile chemicals are in use. These materials are highly corrosive. Wear protection. Gast, ik heb geen protection. What the fuck gaan we doen? Daar gaat een nieuwe. YOLO! Wat? Die varkens kan je ook niet optellen. Oké, cut game. Dat is gewoon. It appears to be some kind of fueling station. I have seen automobiles demonstrated at Mr. Yorham and Mr. Simon's works. The smell here is all wrong. This is not petroleum, of what I am sure. Everything suggests to me that this machine must be significant in some way. Volgens mij wordt nodig daarvoor. Een deur hoort niet zo te klinken. What the fuck, gast? Zo wordt die niet te klinken. Yes! Ja! Wat de? Maar hij zit wel in zijn kont. Ja, ik wil dat zeggen. Hey, als ik hem hier uitkrijg, dan kunnen we... Oké, laat maar. Die bewoog gewoon random uit zichzelf. Ja! Het kan wel! Yes! Oké, best game ever. Ik dacht al, machine of packs en je kan niet eens de piggies optellen. Ik heb het gevoel dat we zo bij een stukje komen waarvan ik al weet hoe het ongeveer is. Hoezo dat? Ik heb de trailers gezien allemaal. Oh. Dat is kut. Jee, weer een noot. Imagine, they say, a machine one day that might think like a man. As if this is to be desired. One